satu hari selesai, dia nggak bisa goyang sama sekali di In één keer kon belakangnya. hij niet bewegen. And besoknya kakak ipar saya yang laki-laki masuk ICU kena jantung. Volgende dag had ik een bericht ontvangen dat mijn schoonbroer kwam in intensive care door heart attack. And 2 hari kemudian mama saya jatuh lagi, nggak 2 bisa dagen daarna jalan. was mijn moeder gevallen. And besoknya lagi ipar saya di kota lain juga disenggol orang dan jatuh lagi, En patah dan volgende lagi. dag had ik weer bericht gekregen dat mijn schoonzus gevallen was door iemand, door de aanrijding. Tapi saya berkata, Maar ik zeg, 24 Mei saya harus ada di Hermon. 24 mei, maakt niet uit wat het gebeurt, 24 mei heren, ik moet daar zijn in Hermon. Dan semuanya sudah beres di sana. Mama saya sudah jalan, papa En weet u, sudah sehat. alles is gewoon opgelost, want mijn moeder is weer hersteld. Alles is gewoon hersteld. Semuanya beres. Alles is opgelost op dit Kenapa moment. saudara? Waarom? Hanya percaya sama Tuhan. Alleen door het geloof. Percaya sama visinya Tuhan. Geloof in de visie van God. Saudara akan bergairah. En zullen wij een nieuwe kracht ontvangen om te Melakukan bewegen. apa saja. Om alles te doen voor God. Kalau saudara tahu. Als wij weten Pekerjaan itu diberikan Tuhan kepada dat het saudara. werk heeft God aan ons gegeven. Bukan dikasih oleh manusia. Dus niet door de mensen gegeven, Tetapi Tuhan taruh maar God heeft dat gelegd. orang-orang di sekitar kita. God heeft mensen eigenlijk uitgezonden rondom ons. Yang menjadi leader kita. Om onze leiders te zijn. Untuk memperlihatkan kepada kita. Om ons te laten zien. Apa yang harus kita lewati. Wat wij moeten bidden en doen. Ini hari ulang tahun Hermon yang ke-15. Dus dit is onze 15 jaar jubileum, dus volgende week zaterdag. Saya baru 7 tahun di Hermon. Ik ben hier pas 7 jaar. Yang lebih senior dari saya di Hermon ini bukan bicara tentang senioritas nenek. Dus wij praten niet over senior, wie ouder zijn of wat dan ook, wie is langer dan mij. Yang sudah lebih dari 7 tahun berjemaat di sini. Meer dan 7 jaar hier in Hermon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Nah, saya belum. You can imagine. Kunnen wij dat voorstellen? 7 tahun yang lalu. 7 jaar terug. Saya datang. Ik kwam. Orang banyak. Heel veel mensen. Kemana mereka sekarang? Waar zijn ze nu? Saya nggak tahu. Ik weet het niet. Tetap kami berdoa. Maar wij blijven Supaya bidden. mereka tetap ada di dalam lindungan Tuhan. Dat ze in Gods genade blijven. Tapi untuk ada di Hermon. Maar om in Hermon te zijn. Seperti namanya. Zoals de naam. Di Mazmur 133. In Psalm 133. Alangkah baiknya dan indahnya. Het is zo geweldig. Bila saudara. Als broeder en zuster. Itu diem. Eén zijn. Bersama. Eén zijn. Satu hati. Eén satu dracht, pikiran. één hart, één gedachte. Satu hati. Één hart. Satu visi. Één visie. Seperti Zoals minyak de dari dauw. kepala Zoals Harun. de olie die nederdaalt Siapa Harun vanuit het itu? hoofd van Aaron. Wie is Aaron? Siapa Harun itu? Wie is Aaron? Ada yang bisa jawab? De hoge priester. Nee. Harun. Itu adalah pastornya kita. Dus Aaron is de hoge priester, de leider. Pengurapan itu diberikan kepada leadernya kita. Dus de zalving is nedergedaald tot de pastor. Waktu kita duduk, Toen wij zitten, diam, stil zijn, mendengarkan. luisteren. Karena Tuhan selalu kasih visinya kepada leader. Want God geeft zijn visie aan de pastor. Lalu diteruskan ke kita. En hij dan zal Lalu kita doorgeven. tangkap itu. En wij pakken Lalu dat. kita kerjakan itu. En wij gaan met z'n allen samen om die visie eigenlijk uit te werken. Kita pun punya visi-visi pribadi. Tuurlijk, we hebben onze eigen visie in dit leven. Tapi the way kita ngikutin leader kita. Maar de weg waar wij eigenlijk onze leider volgen voor de visie van God in deze plaats. Visi pribadi kita juga terpenuhi. Zeker, en ik weet zeker dat zelf onze eigen visie daar ook zal vervullen. Amin. Amen. Kalau saudara belum mengerti hari ini, firman Tuhan akan membuat kita lebih mengerti Als wij lagi. nog niet kunnen begrijpen, dus ik bid dat het woord vandaag ons zal openbaren. Nah, ini dicatat saja, saudara akan baca Mazmur 133. Dit is gewoon Psalm 133.
Itu 1, nafasnya 2 en jemaat 3. Hermon. Dit is de adem van gemeente Hermon. Kalau tidak ada kesatuan, Als geen eenheid is in deze plaats, urapan Tuhan tidak akan turun. de salving van God zal niet Berkat nederdagen. Tuhan tidak akan De turun. zegen zal stoppen. Di sini dikatakan, Hier staat, kesanalah Tuhan memerintahkan daar berkat. zal God zijn zegen gebieden. Saudara yang sudah mengalami hidup bersama Hermon, Dus voor de mensen die langer zijn dan mij, om hier langer te leven met z'n allen in Hermon. saya sangat ingat 7 tahun lalu, Ik kan nog echt herinneren, 7 jaar terug. ruangannya kecil sekali. Dus wij hadden nog een kleine ruimte. Kalau dibandingkan dengan sekarang, yang Vergelijken met deze ruimte. itu hanya karena Maar dat is alleen maar door ada hati yang percaya kepada visi. het hart die in de visie gelooft. Oke, amin saudara. Amen. Hari Jumat yang kemarin, Afgelopen vrijdag, Pastor Tika bicara tentang Rut. ik sprak over Ruth bij gebedsavond. Kita akan vrijdag. baca hari ini sekilas tentang Rut di pasal 1 dan pasal 2. En wij gaan over Ruth praten vandaag in Ruth 1 en 2. Saya harap ya Bapak Ibu sudah kenal familiar cerita itu, tapi kalau belum saya akan pelan-pelan membaginya. Dus ik neem aan dat jullie kennen het verhaal van Ruth. Anders, ik probeer om langzaam eigenlijk te delen met u allen. Ya. Jadi sekilas bahwa di Rut 1 itu mungkin nanti bahasa Belandanya dari sana atau mau In Ruth dibacakan. 1, Ada cerita tentang terjadi kelaparan di Israël. er is een verhaal dat de hongersnood vond plaats in Israël. Lalu satu keluarga pindah, Exodus, Eén gezin ging verhuizen ke tanah Moab. in het land Moab, naar het land Moab. Leadernya De leider, namanya Elimelek, suami. Elimelech, de man, Nah, sebagai Naomi. pengikutnya dus de volgelingen, Naomi dan kedua anaknya. Naomi en 2 zonen. Dia ikut suaminya pindah kampung Dus ze gingen gewoon verhuizen naar Moab. untuk cari kehidupan di Moab. Om een nieuwe leven eigenlijk te vinden in Moab. Lalu berapa lama kemudian suaminya meninggal. Lang daarna is die man gestorven. Lalu kedua anaknya kawin sama perempuan Moab. En 2 zonen van haar zijn getrouwd met de meisjes van Moab. Lalu kemudian kedua anak dari Naomi juga mati. En daarna, deze 2 zonen zijn ook gestorven. Ini satu kondisi yang sangat menyedihkan. Dit is een trieste verhaal of conditie of gebeurtenis. Suaminya sudah mati, Haar man is dood. anak-anaknya mati. 2 zonen van haar zijn ook dood. Dia menjadi orang asing. Dus eigenlijk werd zij eigenlijk een vreemdeling in Moab. Tapi satu yang saya kagumi di sini. Maar één ding verbaas ik. Setiap Tuhan memberikan visi kepada anak-anaknya. Elke keer als God de visie eigenlijk aan zijn kinderen geeft. Ya, saya minta tolong dibacain ayat yang ke-6. Ruth 1. Iya. Ruth 1 vers 6 moet ik lezen in Nederlands. Toen Naomi hoorde dat daar in Moab, dat de Heer zich het lot van zijn volk had aangetrokken en dat het weer te eten had, maakte ze zich samen met haar 2 schoondochters gereed om Moab te verlaten en terug te keren. Iya. Jadi visi itu selalu diperdengarkan kepada leader. Dus God geeft zijn visie aan de leiders Untuk satu perubahan. om een verandering. Satu keadaan di Moab. Dus één situatie in Moab, Di mana anak dan suaminya meninggal. waar haar man en haar 2 zonen zijn gestorven. Dan Naomi tinggal dengan menantunya. En Naomi blijft dan met haar 2 schoondochters Tapi achter. Naomi mendengar Maar Naomi had gehoord bahwa Tuhan sudah memulihkan Israël. dat God het land heeft hersteld. Tidak ada lagi kelaparan di sana. Er is geen hongersnood meer daar. Seorang leader, Een leider, dia peka terhadap perubahan. hij is gevoelig voor veranderingen.
Dia tidak akan menyerah tinggal di Moab saja. Ya udahlah, suami di sini, anak di sini kubur, saya juga dikubur di sini. Dus Naomi is een vrouw, is een leider eigenlijk. Naomi kon zeggen, ja maar mijn man is eigenlijk al gestorven met mijn twee zonen hier. En ze zijn hier begraven. Nee, laat maar, het is wel herstel daar, maar ik blijf hier. Zij kon Ingat zoiets visi doen. bangsanya. Maar zij dacht aan de visie van haar volk. Dia harus pulang ke Bethlehem. Zij moest naar huis gaan, naar Bethlehem. Bethlehem itu artinya rumah roti. Bethlehem betekent huis van brood. Lalu dia bagi visinya ke menentunya. En zij deelde de visie met haar schoondochters. Saya mau pulang ke kampung En saya. zij zei tegen haar dochters, ik ga naar huis. Saya dengar Tuhan sudah pulihkan Want ik Israel. heb gehoord dat God een herstel heeft gebracht in onze land. Nah, waktu dia berkemas mau pergi, Toen zij ging inpakken. menantunya juga bilang saya mau De ikut. schoondochters, alle twee schoondochters zeiden tegen haar, wij gaan ook met jou mee. Saya mau lihatkan saudara. Ik wil u laten zien. Pemegang visi kedua tadi setelah Elimelek mati, si Naomi. Dus haar man Elimelech was eigenlijk de visionair, de visiedrager. En hij is dood. Nou, de vrouw neemt het over. Naomi. Naomi nggak punya apa-apa. Naomi had niks. Kadang kita sebagai orang Kristen menyerah. En soms en vaak als Gods kinderen zijn wij eigenlijk te snel om alles op te geven. Bagaimana saya mau memenuhi panggilan Tuhan? Hoe kan ik de roeping van God Saya nggak vervullen? punya apa-apa. Ik heb niks. Saya mau tanya saudara hari Ik ini. wil u vragen vandaag. Adakah di antara saudara yang lebih miskin dari Naomi? Is iemand hier aanwezig die nog armer is dan Naomi in dit verhaal? Naomi nggak punya suami. Naomi Anaknya mati. verliest haar man. Gak Naomi punya verliest rumah. haar zonen. Miskin, Naomi kin. had geen huis. Naomi was heel arm. Ada yang lebih miskin dari Naomi Is er hari ini? iemand die aanwezig is in deze plaats die nog armer is dan Naomi? Halo? Nee, berarti saudara bisa lebih dari Naomi. Dus betekent dat wij kunnen meer doen dan Naomi. Amin. Amen. Kenapa saudara nggak bergairah? En waarom krijgen wij geen kracht en boost om te gaan? Saudara tahu nggak? Weet u? Gara-gara Naomi pulang ke kampungnya. Dus door eigenlijk dat Naomi terugging naar haar land. Ya, dia mendapatkan visi yang besar. Zij krijgt nog grotere visie. Ya, saya mau lihatkan bahwa setiap visi itu diuji. Ik wil u ook laten zien dat elk visie getoetst zal worden. Oke. Kelebihan ini. Sorry. Nah. Sip. Nah. Ini tadi saya sudah jelaskan Ruth yang dapat, Naomi yang dapat mendengar suara tentang adanya pemulihan dibutuhkan orang-orang yang teruji komitmennya. Dus om visie van God te vervullen, God heeft mensen nodig die het geloof hebben, die getoetst zijn. Dus Ja. het geloof van deze mensen zijn getoetst om de visie van God uit te voeren. Tolong dibacain Belandanya ayat 7, Vers 8, 7, 9. 8 en 9. Ya. Atau mungkin ditampilkan. Misschien kunnen wij op de beamer zetten. Ruth Ja. 1, 7, 8 en 9. Samen met hen verliet ze de plaats waar ze gewoond had. Maar toen ze eenmaal op de terugweg waren naar Juda, zei Naomi, gaan jullie nu maar allebei terug naar het huis van je moeder. Mogen de Heer zo goed voor jullie zijn als jullie voor mij en mijn gestorven zonen zijn geweest. Mogen Hij ervoor zorgen dat jullie allebei geborgenheid vinden in het huis van een man. En ze kuste hen, toen barsten zij in tranen uit. Ya.
Tadi saya katakan untuk memenuhi visi Tuhan dibutuhkan orang-orang yang teruji komitmennya. Dus net heb ik gezegd, om de grote visie van God uit te voeren, wij hebben mensen nodig die het geloof hebben, die het geloof getoetst zijn. Ya. Naomi bilang, Dus Naomi zei tegen kamu boleh schoondochters, pulang kampung. gaan jullie maar naar huis, naar jullie moeder. Kamu masih muda, kamu masih bisa kawin. Jullie zijn nog jong, jullie kunnen nog weer trouwen. Mungkin masih ada mamamu di sana, masih ada bapakmu di sana. Misschien deze meisjes, dus de 2 vrouwen, hebben nog ouders. Jangan ikut saya. Dus Naomi zei tegen haar schoondochters, hoef niet met mij meegaan. Saudara bisa baca ke bawah, berapa kali Naomi suruh kedua menantunya pulang. En wij kunnen verder en verder lezen hier in Rut 1, hoeveel keer Naomi herhaalde haar aanbod naar de schoondochters toe. Nah, dua-duanya menantunya masih nangis. Oh enggak, kami mau ikut kamu. En deze 2 schoondochters antwoordden haar, nee, ik ga met jou mee. Wij gaan met jou mee. Nah, tapi Naomi kasih tahu lagi Maar Naomi herhaalde. tentang fakta-fakta. Naomi openbaart de realiteit van haar leven, van de situatie. Kamu jangan ikut saya nggak punya apa-apa. Jullie hoefden niet mee te gaan met mij, ik heb niks meer. Satu orang dari menantunya Eén van 2 schoondochters mulai berpikir, begon te denken. bagus juga ya nasihat dari mertuaku ini. Ja, het klopt ook. De punten wat jij zegt. Ik ben nog jong. Dia memperhatikan masa depanku. Dus zij dacht, mijn schoonmoeder dacht ook aan mijn toekomst. Naomi bilang, kamu boleh kembali kepada Allahmu. Naomi zei tegen 2 schoondochters, jullie kunnen terug naar jullie God. Dan Orpa, meskipun menangis. Orpa, één van 2 schoondochters, dus Orpa en Rut. Orpa, met haar tranen. Dia sayang mertuanya. Zij hield van haar schoonmoeder. Tapi dia ingat kampungnya, dia ingat Maar Allahnya. Orpa dacht meer aan haar eigen land. Dan sampai hari ini. Tot op vandaag. Tidak ada di antara kita yang tahu. Niemand van ons weet. Tidak tercatat di Alkitab. De Bijbel heeft niet meer genoteerd. Akhir dari kehidupan Orpa. Einde van het leven van Orpa. Tetapi Rut berkata, Maar Rut zei tegen haar "Nggak schoonmoeder. bisa. Nee, Saya schoonmoeder. harus ikut kamu. Ik moet met jou meegaan. Saya ikut Allahmu. Ik ga mee met jouw God. Allahmu adalah Allahku. Jouw God is mijn God. Bangsamu adalah bangsa. Jouw volk is mijn volk. Kemana engkau pergi, aku Waar je pergi. ook naartoe gaat, ik ga mee. Apa yang kau makan, saya makan. Alles wat je eet, eet ik Kamu ook. mati di situ, aku Als mati. je daar dood bent, ga ik ook mee. Ini orang yang tahu firman. Dit is de uitspraak van iemand. Karena di De visie Kejadian begrijpt. 12. Kejadian 12. In Genesis 12. Janji Tuhan kepada Abraham. De belofte van God Bahwa tot Abraham. Setiap orang yang memberkati Israël Iedereen die Israël zegent, akan diberkati. zal ook gezegend worden. Saudara tahu asal usulnya Orpa sama Rut? Dus weet u de oorspronkelijk verhaal van Orpa en Rut? Mereka adalah bangsa yang terkutuk. Ze zijn vervloekte volk. Mereka adalah keturunan Moab. Dus ze zijn nakomelingen van Moab. Nenek moyangnya dulu itu incest sama Dus de bapaknya. voorouders van Orpa en Rut deden incest. Tapi karena dia mengikuti visinya Naomi. Maar door de handelingen, de beslissing van Rut om de visie van God in Naomi Rut te volgen. mengikuti bangsanya Naomi. Rut heeft eigenlijk de visie van God van Naomi Rut gevolgd. mengakui Allahnya Naomi. Rut erkende God van Naomi. Maka kutuk kepada Rut hilang. En dan de vloek tot Rut is verwijderd. Dan saudara lihat, En u ziet, waktu dia ngikutin Naomi. toen Rut mee ging met Naomi. Ayat terakhirnya itu pasal 1 ayat 22. Rut 1 vers 22. Zo kwamen ze terug uit Moab,
Naomi en haar schoondochter Ruth, de Moabitise, ze kwamen in Bethlehem aan bij het begin van de gerstenoogst. Ya. Demikianlah Naomi pulang bersama dengan Ruth, perempuan Moab itu menantunya, dan turut dari daerah Moab, dan sampailah mereka ke Bethlehem pada permulaan musim menuai jelai. Saudara, Broeder en zuster, seorang leader een leider tahu musim dan waktu. weet de seizoen en tijd. Naomi tahu musim. Naomi weet wat voor seizoen toen ze Kapan kwam. musim menuai jelai. Dat is de seizoen, de tijd om te oogsten. Sangat disayangkan. Het is zo jammer. Orpa pulang kampung. Orpa was het niet meer Kalau in dia haar midden. ikut saja. Stel dat Orpa de beslissing zelf, de Mungkin beslissing tinggal 1 nam jam zoals Ruth. perjalanan. Misschien scheelt maar een uur reis om Mungkin om tinggal naar 1 Bethlehem te hari gaan. perjalanan. Of scheelt 1 dag. Dia akan menikmati harvest. Zelf Orpa kon ook de oogst van de oogst genieten. Lagu pertama tadi berkata, De eerste lied zegt ons. I don't know, saya nggak bisa pulang ke my old way. Apa tadi? Dus wij kunnen niet meer terug. I need you more. Ya, Dus wij kunnen niet meer terug naar onze oude leven. saudara, sesusah apa perjalanan saudara? Hoe moeilijk ook uw reis in dit leven. Sekering-kering perjalanannya Naomi dan Ruth. Hoe droog ook de weg van Naomi en Ruth. Kalau mereka power of unity, Ze waren eendrachtig. berdoa bersama, In gebed. berjalan bersama, Samen wandelen. saling menguatkan bersama. Elkaar gingen ze versterken. Mereka masuk dalam masa penuaian. En ze kwamen terug. Precies in de tijd van oogsten. Ruth tidak melihat apa yang dimiliki Naomi secara fisik. Ruth had niet gezien wat Naomi had op dat moment in fysiek. Seorang wanita tua Ze is een oud vrouw. tidak akan bisa jamin hidupnya. En Naomi had nooit eigenlijk de toekomst kunnen geven aan Ruth. Tapi Ruth ikuti visinya Naomi. Maar wat Ruth eigenlijk deed, is de visie van Naomi meedoen of volgen. Ini yang akan menentukan perjalanan kita En bersama. dit zal ons wegen in dit leven bepalen. Kita masuk di pasal 2 Ruth. Wij gaan verder naar Ruth 2. Pasal 2 ayat 2 dan 3. 2 en 3. Silakan dibaca. Ik ga lezen. Ruth, de Moabitise, zei tegen Naomi: ik zou graag naar het land willen gaan om aren te lezen bij iemand die mij daartoe staat. Naomi antwoordde: doe dat maar, mijn dochter. Ze ging dus naar het land om aren te lezen, achter de maaiers aan. Het toeval wilde dat de akker waar ze kwam van Boas was. Het familielid van Elimelech. Saudara, di sini kita lihat Dus hier zien wij bahwa Ruth itu seorang yang punya ide. Ruth is een vrouw met ideeën. Bukan cuma ngikut saja Dus Naomi. Ruth was niet een persoon die alleen maar meeging met iemand. Tapi dia punya ide. Maar Ruth was een persoon Begitu met ideeën. tiba di Bethlehem, Dus toen ze kwamen in Bethlehem, musim penuaian tiba, het is de tijd van oogsten. dia bilang sama mertuanya, En zij zei tegen haar schoonmoeder, ini permisi ya kepada otoritas. dus dit noem ik de erkenning van een schoondochter naar schoonmoeder toe als haar autoriteit. Dia berkata, izinkan saya. En zij zei, laat mij gaan. Dus mag ik, Izinkan saya. Biarkan aku pergi ke ladang memungut bulir-bulir jelai di belakang orang-orang yang murah hati padanya. dus de schoondochter Ruth heeft Naomi gevraagd, mam, mag ik ook daar gaan? Ini yang harus kita ngikuti. Dit moeten wij volgen. Kadang kita punya ide, Soms hebben wij ideeën in dit leven. tapi kita terlalu sombong dengan ide kita. Maar we zijn zo trots voor onze ideeën.
kita nggak tanya lagi kepada leader kita. Wij gaan niet vragen aan onze leiders, Bahwa boleh nggak saya lakukan ini. zijn deze idee goed om uit te voeren? Atau model yang kedua. Of tweede model. Pura-pura bego sama sekali. Dus Nggak punya ide. lijkt wel op dat wij helemaal geen ideeën hebben in dit leven. Ya saya kan cuma ikut Naomi. Ini kan kampungnya Naomi. Saya Ja. nggak tahu siapa-siapa di sini. Ik ben toch geen leider, dus ik doe alleen maar dingen volgen. Dus ja, ik heb geen idee. Ik wacht gewoon. Terserah Naomi mau makan apa saya makan. Gak ada makanan saya nggak makan. Dus maakt niet uit. Het gaat om Naomi toch. Ik volg haar alleen als wat zij eet, eet ik ook. Seorang yang mau berhasil dalam hidupnya. Iemand die succes wil bereiken in dit leven. Dia kreatif. Deze persoon is creatief. Dan saudara baca ke bawah. En als wij verder lezen. Waktu Naomi memberikan blessing. Iya pergilah. Toen Naomi haar zegen uitspreken voor haar schoondochter. Ga maar. Maka dia persis pergi menyabit di ladangnya Boas. En precies, de Bijbel ons vertelt. Dat Ruth eigenlijk belandt in de akker van Boas. Apakah ini satu kebetulan saudara? Is het een toeval? Enggak. Nee. Waktu kita rendah hati. Toen wij onszelf vernederen. Melakukan bagian Om kita. onze deel te doen. Tuhan akan bekerja di setiap God area. zal werken in elk gebied. Menyediakan semua yang kita butuhkan. Om alles wat wij nodig hebben te voorzien. Untuk memenuhi visinya Tuhan dalam hidup kita. Waarom? Omdat God weet dat er uiteindelijk zijn visie wordt vervuld. Waktu dia sedang ikut ambil sisa-sisanya penuai. Toen Ruth bezig was om de restanten op te rapen. Satu poin lagi yang dimiliki oleh Ruth. 1 punt van Ruth. Ruth orangnya kerja keras. Ruth werkte hard. Dia nggak asal-asalan. Zij werkte niet zomaar. Sehingga supervisor di ladang itu melihat. Dus de leiders daar of de hoofdman op de akker op die dag hadden gezien. Waktu datang Boas dia bilang, kayaknya ada yang beda deh saya lihat. En Boas kwam op die dag en hij kijkt, volgens mij iets anders gebeurt vandaag. Kok siapa ya namanya yang itu kerja? En Boas merkte meteen de nieuwe persoon die zo hard werkte. Lalu supervisornya bilang, ya itu dia. En de hoofdman perempuan Moab. En dus deze leider of ja, de hoofdman menantunya Naomi vertelt, dat is Ruth. De schoondochter van Naomi. Dia dari pagi sampai petang gak berhenti kerja. En deze vertelt aan Boas, van 's morgens tot 's avonds, zij blijft werken. En niet mopperen hè? En zij blijft werken zonder mopperen. Saya kerja terus itu mertuaku tinggal di rumah cile-cile nih. Eigenlijk, Ruth kan zeggen, hallo, mijn schoonmoeder hè, die zit lekker thuis, kijk wat ik doe, van 's morgens tot 's avonds. Ik moet maar werken voor haar. Zij kon zoiets zeggen. Dia kerja. Maar Ruth, dengan segenap hati. die blijft werken met heel haar hart. Ternyata saudara. Dus het blijkt, broeder en zuster. Waktu kita kerja dengan op het moment dat wij aan het werken zijn. Firman Tuhan berkata, mata Tuhan menjelajah seluruh Het woord van God zegt dat de ogen van God kijken naar elke hoek van de wereld. Melimpahkan kekuatannya bagi seorang Om yang zijn bersungguh hati kracht mencari dia. uit te storten voor de mensen die hem zoeken. Tidak ada seorang pun yang lihat saudara membersihkan toilet mungkin. Misschien niemand ziet u op het moment. Even wachten. Sorry. Misschien niemand ziet u toen u de wc schoonmaakt. Ya. Ini tolong ditampilkan ini media. Sudah bisa ganti saya punya PowerPoint. Tadi ya. Ya, mungkin tidak ada orang yang melihat apa yang kita kerjakan. Dus misschien niemand ziet wat wij doen in dit huis. Ruth tidak sengaja kerja, ya mudah-mudahan saya kerja, si Boas datang dan
Oh, dia Ruth- pasang lipstik baik-baik Ruth supaya had niet Boas zo'n- terkait sama dia. Ruth had niet zo'n gedachte aan, ik ga maar gewoon hard werken. Dus als Boas komt, dan zou hij mij zien en dan hij zou verliefd worden. Enggak, Nee, dia kerja baik. Ruth werkt gewoon. Waktu saudara kerja dengan hati yang tulus Toen u werkt met heel uw hart in dit huis. untuk potensi yang Tuhan taruh dalam hidup saudara. De potentie te ontwikkelen die u krijgt van God. Mata Tuhan melihat saudara. Gods ogen zijn gericht Apa op saja u. yang saudara lakukan. Maakt niet uit Saudara wat u ngecat doet gedung, hier. saudara Misschien verven, vacuum cleaner, saudara cuci misschien piring, stofzuigen. saudara bersihkan di halaman. Enggak harus Pastor Dios lihat, Pastor Tineka lihat. Dus niemand hoeft ons te zien. Saudara melayani tamu-tamu jemaat yang datang dengan senyum Ook wij saudara. dienen de gasten die hier komen met glimlach, Dengan kata-kata yang manis dari met saudara. lieve woorden. Saudara sedang melayani Tuhan. U bent bezig om God te dienen op dat moment. En Boas lihat, wah En Boas had Ruth gezien. kayaknya beda deh hari ini. Saya lihat ada seorang yang En aneh. Boas begon te denken, wauw, zij is anders dan anderen. Saudara mau gak sih Tuhan lihat saudara berbeda hari ini? Wilt u dat God ook, net als Boas, dat God op een dag zien, wauw, mijn kinderen Saudara zijn mau vandaag nggak? anders. Kalau Tuhan bilang, wah luar biasa ini satu orang ini. Als God naar de aarde kijkt en hij kijkt naar, bijvoorbeeld naar u en u was misschien daar op de wc aan het poetsen. Wauw, mijn dochter, mijn zoon. Ya. Dan ternyata orang-orang di sekitar Ruth merekomendasikan juga Ruth dengan Dus bagus. het blijkt, als wij verder lezen in Ruth 2, dat de omgeving, de collega's, de mensen waar samen met Ruth gingen werken, ze hebben eigenlijk mooie woorden gegeven voor Ruth. Supervisornya bilang memang itu orang luar biasa. De leider zegt, Ruth is zo. Lalu Daarna, Boas juga punya file-file dari orang lain. en Boas had ook informatie gekregen van andere mensen. Dia ngomong sama Ruth, Ruth, saya udah dengar dari orang-orang En sekampung. Boas zei tegen Ruth, ik heb zoveel dingen gehoord over jou. Bagaimana kamu melayani mertuamu? Hoe jij eigenlijk jouw schoonmoeder hebt Bagaimana bediend. kamu setia di dalam En hoe pekerjaan? jij eigenlijk trouw in jouw werk. Hati-hati saudara. Voorzichtig broeder en zuster. Ternyata apapun yang kita Dus kerjakan, eigenlijk alles wat wij doen. itu ada CCTV-nya Tuhan. Dus onze God heeft zo'n camera. Rekam saudara. Om alles op te nemen. Dan tidak ada jeripaya saudara yang terbuang En de percuma. Bijbel heeft ons verteld dat geen één handelingen die eigenlijk God niet ziet. Tuhan Alles selalu ziet. menghitungnya. God telt de goede dingen die wij doen. Kalau saudara setia melakukannya, Als wij trouw zijn om onze portie te doen. saatnya Tuhan akan promosi saudara. En op één dag de promotie van God zou komen. Gara-gara Ruth bekerja keras dengan penuh komitmen, Dus door Ruth die zo hard ging werken. saya nggak tahu apakah dia memang lebih cantik dari pekerja-pekerjanya Boas yang lain. De Bijbel heeft ons niet verteld, dus ik weet ook niet of Ruth mooier was dan de andere meisjes of vrouw op dat moment. Ya, yang sekian lama bekerja sama Boas, Dus ik geloof dat die waren meer vrouwen die nog langer in dienst zijn bij Boas. tapi karakternya Ruth Maar de karakter van Ruth membuat Boas jatuh cinta sama dia. maakt dat Boas verliefd werd op Ruth. Saya nggak pernah baca di Alkitab Ik heb nooit gelezen in de Bijbel bahwa Ruth bilang, oh saya mau pergi menuai, dat Ruth zei, ik ga gewoon naar de akker om te oogsten. mudah-mudahan nanti Boas jatuh cinta sama En ik saya. hoop dat Boas echt op mij verliefd zou worden. Dia nggak punya motivasi apa. Ruth had niet zo'n motivatie. Dia hanya melakukannya Zij deed gewoon haar deel. sebaik-baiknya. Het beste die zij kon doen. Dan promosi itu dari Tuhan En de datang. promotie die zij krijgt om met Boas te trouwen is Saudara van tahu? God. U weet, Dari pernikahan Ruth dan Boas, dus de bruiloft van Boas en Ruth lahirlah Yesus Kristus. naar beneden, dan komt Jezus.
Dari background keluarga yang hancur-hancuran. Vanuit de achtergrond die vervloekt was. Harusnya suku bangsa yang terkutuk. Dus eigenlijk de nakomelingen van Ruth moest eigenlijk ook vervloeken. Tapi dengan karakternya. Maar door de karakter van Ruth, Mengikuti visioner. om de visie van haar schoonmoeder te volgen, Maka dia mendapat visinya sendiri. God herstel haar visie. Bahkan lebih besar daripada En visinya zelfs Naomi. groter dan dat. Tidak ada persaingan di dalam visi. Er is geen, wat is versailingen? Kompetisi. Wedstrijd. Er is geen wedstrijd in visie. Yang ada adalah Wat er is, kejar dan lakukan apa yang di depanmu. is doe met heel onze hart iets die God legt voor ons. Ikuti saja Gewoon doen. otoritas yang Tuhan taruh di atas saudara. Dus God zal de visie aan de visionair leggen in deze plaats. Naomi tidak punya apa-apa lagi. Naomi had niks meer. Hermon tidak janjikan apa-apa sama kita. Hermon kan niks beloven Pastor in uw Dios tidak bisa toekomst. janjikan apa-apa sama kita. Pastor Dios kan onze toekomst niet verzekeren. Tapi Tuhannya Pastor Dios. Maar de God van Pastor Dios, Yang kasih visi Hermon kepada die de beliau. visie in Hermon heeft gezet. Itu yang saya ikuti. En dat wil ik volgen. Sampai sekarang 7 tahun. Tot nu toe, 7 jaar. Saya tidak pernah mempertanyakan sesuatu pun Ik heb nooit gevraagd kepada Pastor Dios, Pastor Tineke. iets aan Pastor Dios en Pastora. Saya nggak pernah merasa bahwa, wah saya kerja-kerja urus jemaat. No. Ik heb nooit gezegd tegen hun, ja, ik werk maar hard, ik doe counseling voor zoveel mensen en wat doen jullie of zo. Saya tahu, saya ada Want di ik Hermon. weet, als ik in Hermon ben, Karena Tuhan mau saya di sini. omdat God wil dat ik hier ben. Saya nggak pernah punya visi apa-apa dulu. Ik heb geen visie van mijzelf. Tapi karena saya taat hidup di bawah otoritas Maar beliau. ik wil trouw zijn om te leven onder de visie van Dua- God hier. 2008 beliau ke Amerika. Jaar 2008 ging Pastor Dios naar Amerika. Saya sama Pastor Tineke berkata, oke, kami duduk jaga jemaat. En ik zei tegen Pastora, wij gaan samen voor de gemeente werken hier. Dan 1 minggu kemudian, Een week daarna, Pastor Dios Pastor Dios mengundang saya ke sana, nodigde mij uit om ook te komen in Amerika. memperkenalkan saya dengan pelayanan di Amerika. En mij voorstellen voor de bediening in Amerika. Sampai sekarang, Tot nu toe. saya lebih sering ke sana daripada Pastor Dios. Ik ben vaker weer terug naar Amerika dan Pastor Dios. Sampai sekarang, Tot nu toe. lebih banyak Amerika yang saya Dus heel veel tahu gebieden state-nya in daripada Amerika Pastor Dios. eigenlijk ben ik gegaan dan Pastor Dios. Dan itu semuanya saya kembalikan kepada Tuhan. En dat wil ik teruggeven aan God. Setiap negeri yang saya injak, Elk land die mijn voeten saya zet. selalu berkata saya utusan Hermon. Ik heb gezegd, ik ben de uitzendeling. Ik ben de zendeling van Hermon. Termasuk saudara-saudara ada di dalamnya. Dus jullie ook. Jullie zenden mij uit onweten. Jullie zenden mij uit elke keer naar elk land Apakah waar itu God mij tidak zendt. indah saudara-saudara? Is het niet mooi? Dat is heel mooi. Voor mij is heel speciaal. Kami punya kerinduan. Wij hebben verlangen Saudara punya visi jauh lebih besar. dat jullie allen grotere visie hebben dan ons. Tapi belajarlah, Maar laten wij samen leren. ikuti. Volg. Ngerti atau enggak ngerti? Misschien begrijpen wij het niet. Karena kadang juga leader kita belum ngerti apa yang di depan. Misschien weet onze leider ook nog niet wat God wil daarvoor. Naomi juga nggak tahu bakalan Boas kawinin Ruth. Naomi wist niet dat Boas zou met Ruth trouwen. Naomi wist niet. Naomi nggak tahu. Naomi wist Yang niet. Naomi tahu adalah Tuhan sedang memulihkan Israel. Wat Naomi wist alleen maar één ding. God heeft Israël hersteld. Alleen dat. En zij ging terug naar haar land. Jangan paksa pastor harus menjelaskan detail kepada saudara baru Dus saudara ikut. alsjeblieft, vraag Pastor Dios niet tot detail uit te leggen die hij misschien ook op dit moment nog niet weet. Apa yang
beliau terima dari Tuhan itu yang dia bagikan kepada kita. Hij kan alleen maar dingen uitleggen die hij begrijpt. Saudara mau masuk di situ? Willen wij daar komen? Welcome. Welkom. Saudara akan mendapat upah saudara sendiri. Dan zullen wij onze loon van God krijgen. Saya berdoa tidak ada orpa-orpa di sini. Ik bid dat geen Orpa aanwezig is in dit huis. Saudara tahu spirit yang ada di Orpa? Weet u de spirit die in Orpa leefde? Orpa cuma mau mencintai Naomi kalau anaknya Naomi ada. Orpa wilde alleen maar Naomi volgen, omdat zij een winst kon krijgen. De zoon van Naomi, misschien was hij heel knap. Atau kalau ada jaminan yang pasti dari Naomi. En dat was ook de zekerheid, omdat Orpa kon dan de gezin stichten. Dia tidak komit sama Tuhannya Naomi. Maar eigenlijk, wat fout was van Orpa, zij had nooit commitment gemaakt met God van Naomi. Amin. Saudara mau ikut spiritnya Ruth atau spirit Orpa? Dit is onze keuze vandaag. Welke willen wij volgen? De karakter, de spirit die in Ruth heersen of die in Orpa. Ruth saudara teruji komitmennya. Ruth was getoetst. 4 kali. 4 Naomi keer. pulang. 4 keer ging Naomi, de schoonmoeder, zeggen: ga naar huis. Jullie hoeven niet mee te gaan. Saya mau tanya, pernah gak Pastor Dios suruh pulang di Ik sini? wil vragen, heeft Pastor Dios ooit tegen jullie gezegd: ga. Ya. Tapi saudara ini kebenaran. Maar dit is de waarheid. Untuk visi yang Tuhan kasih di Pastor Dios. Voor Gods visie die God aan Pastor Dios geeft. Kalau kita tidak mau masuk di situ, Als wij niet daar willen komen, kita akan kesakitan. wij zullen pijn krijgen. Siapkan diri saudara. Doa Wij sama moeten Tuhan. ons voorbereiden. Bid tot God. Doa sama Tuhan. Bid tot God. Tuhan akan ngajarin saudara. En de Heer zal ons onderwijzen. Tuhan akan beri saudara pengertian. En God zal ons de wijsheid geven, de kennis. Tuhan akan beri saudara kemampuan. En God zal ons ook de kracht geven om te werken. Mari kita seperti Ruth dan Naomi sama-sama kosong. Laten wij zoals Ruth en Naomi zijn, helemaal leeg. Wij hebben niks. Ikut saja apa yang Tuhan Wij inginkan. gaan gewoon doen wat God eigenlijk ons zegt. Onze portie. Kita tinggalkan prinsip-prinsip lama kita. Dus laten wij onze oude principe neerleggen. Seperti yang saya katakan tadi. Zoals wat ik zei net. Ruth tidak pernah hitung-hitungan sama Ruth Naomi. heeft nooit eigenlijk geteld wat zij heeft gedaan en wat Naomi heeft gedaan. Ikuti semua nasihat dari Naomi. Ruth, die beschouwen eigenlijk haar schoonmoeder zo geweldig. Dan untungnya, En de winst, keuntungan selalu dinikmati sama Ruth. en de winst, die krijgt Ruth ook. Yang kawin ya Ruth, Naomi tetap janda sampai. Naomi blijft gewoon weduwe, maar Ruth, die ging daarna trouwen met Boas. Yang kaya nanti juga Ruth. Dus eigenlijk degene die rijk was geworden, was Ruth. Naomi, die blijft gewoon zo. Tapi kalau kita katakan, ya saya bersihkan gereja-gerejanya Pastor Dios. Saya Waarom moet ik dat doen? Ik stofzuig hier, maar als iemand komt en dan, wie krijgt dan de naam? Ik niet, maar Pastor Dios. ini rumah kita. Dit is ons huis. Ini visi kita. Dit is de visie van God die Ini God kesejahteraan gegeven is kita aan bersama. ons. Dit is onze succes, dit is onze bloei. Visi baru yang Tuhan kasih ke Pastor Dios De nieuwe visie die God geeft aan Pastor Dios adalah kibbutz. is de kibbutz. Ada yang belum tahu visi kibbutz di sini? Iedereen is op de hoogte over kibbutz, geloof ik. Kalau ada yang belum tahu nanti setelah selesai ibadah boleh tanya sama Dus tim pengerja. Dia akan Als iemand dijelaskan. wil dieper of verder eigenlijk begrijpen over kibbutz, dan kunnen jullie straks naar de dienst even vragen, wat is dat eigenlijk? Wat voor? Nanti Oké?
Jangan sampai minggu depan kita undang orang datang. Dus laat het niet toe als zaterdag nou eigenlijk Lalu gebeurt, orang tanya, de jubileum en mensen, de gasten zullen komen en vragen. Apa sih itu kibbutz? Wat is dat eigenlijk, kibbutz? Wat voor? Saya nggak tahu, itu kan En dan- urusannya Pastor Dios. En dan gaan we antwoord geven, weet ik niet. Dit is Pastor Dios heeft dat gemaakt. Halo, saya Please. berharap tidak ada yang begitu. Ik hoop dat niemand van ons zal Saudara dat akan antwoord bangga geven. berkata ya. Maar wij zullen antwoord geven, Kami ja, kerja di kibbutz. wij werken in Kami kibbutz. membangun bersama-sama di kibbutz. Wij bouwen samen in kibbutz. Kami invest bersama-sama di Wij kibbutz. investeren samen in kibbutz. Kami berdoa untuk kesejahteraan En wij Eindhoven. bidden voor de bloei van deze stad. Amin saudara. Amen. Are you ready? Tuhan memberkati saudara. Wat zegen, Tuhan memberkati visi saudara. wat zegen. De visie die u draagt van God. Saudara mungkin belum mengerti visi saudara selama ini. Misschien begrijpt u nog niet uw eigen visie. Tapi dengan adanya visi-visi baru. Maar door de nieuwe visies in dit huis, Saudara yang punya panggilan untuk ngurus anak-anak. Oh ternyata u dibuka de di sini. roeping krijgt van God over. U houdt zoveel van kinderen. En u begrijpt niet hoe u eigenlijk verder gaat. Door de visie in dit huis. Uw eigen visie die God geeft, kan ook vervuld worden in dit huis. Ini visi terbuka bagi kita. Dit is een open visie voor iedereen. Saudara masuk. En wij zullen komen. Tuhan akan melengkapi saudara. En God zal ons bekleden. Tuhan akan menguatkan saudara. God zal ons krachtig maken. Selamat hari Minggu. God zegen en Be hele ready fijne zondag. for the Saturday. En Bless you. maak iedereen dus maar klaar voor zaterdag. Amen. Amen. Halleluja. Geef God de applaus.